Het is de laatste week een te koud voor de bij. Maar dat het sinds hij vanmorgen even trobrekt in de tuin van imker Jan Bos in Drachten komen ze voor den dadelijkste vastschien. Bos zit er niet net echt in, hoe de kjeld. De bijen hadden al wel aardig wat honing binnengehaald van tevoren. En de paardenbloemen bloeiden al en wilgen hebben ze flink al weer afgehaald. Dus ze hebben wel een reserve. De varroamiet, landbouwgif en verschraling van de natuur toch begelijkt de grootschalige landbouw binnen serieuze factoren die de bijen staan bedriegen. Op de slimste daarvan, de varroamiet, krijgen de imkers gelukkig hield iets meer grip. Dat doen we met bepaalde soorten. Die bleven net in de hunning achter of in de wax. En de bijen die hadden net echt skeer van. Daardoor kunnen we beter de varroamiet bestrijden en ben er minder deren bijenvolk. Maar ik het stalimkers zelfs kwam met een bedreiging voor de bijen. De laatste jaren is haar een tal veromroen van 12.000 naar 6.000. Toch lesprogramma's voor bijen en cursussen we bezocht die trend te keren. En dat liep het een slag in. De laatste jaren hebben we in Friesland we hebben 24 imkers opleiden kennen. Met 4 bijenteeltleraren waar ik een van ben. En dit worden net alle keer imkers. Maar op die manier kunnen we toch voor onwas zorgen. Dat ik er nog bij en binnen is van groot belang voor de bestooiing van plommen en vruchten. Het gaat wel wat beter met de bij, maar de strijd is nog net woon. Er moeten imkers bijkomen, wil de bij in Nederland onwezig blijven. De natuur in Nederland, daar zou eigenlijk meer, toch wel een beetje meer aandacht aan mogen krijgen. Het is vaak een centenkwestie. Financiële dingen zijn vaak belangrijker dan natuur. En dat is dan wel jammer, vind ik.